Heb je die poepie gedaan, hè? Heb je niet de poepie, hè? Heb je niet de poepie, hè? Nee, heb je niet de poepie, Nee, hè? Nee, heb je niet gedaan, hè? Heb je niet de poepie gedaan, hè? Heb je niet de poepie gedaan, hè? Heb je niet de poepie gedaan, hè? Nee. Heb je niet de poepie gedaan, hè? Mooie kerel. Heb je niet de poepie gedaan, hè? Nee, hè? Heb je niet de poepie gedaan, hè? Heb je niet gedaan, hè? Heb je vanmiddag al een poepie gedaan, hè? Heb je vanmiddag al een poepie gedaan, hè? Kan je mama het filmen? Maar Tommy gaat niet meer filmen. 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 Mooie kerel. Zo. Nog een keer. Hup. Zo. Genoeg. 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 Zijn we die kap? Zijn we die kap? Zijn we die kap? Zijn we die kap? Poep, poep, poep. Klap eens in je voetjes, blij, blij, blij. Op je boze bonnetje, allebei. Zo groot is hij, zo groot is hij. Kusje.